Dus jij wil koning worden? Heb ik dat goed begrepen? Koning worden? Nou, dat kan nu in het Limburgs Museum in Venlo. Met de Kids Tour van de Zonnekoning en Oranje. Over een hele machtige koning die Nederland aanviel. En een koning die niet zo machtig was en die ons land moest verdedigen. En ze kregen ruzie bij Maastricht. En het is allemaal heel veel info. Dus er hangen ook hele saaie bordjes bij die tentoonstelling. Maar die kun jij overslaan. Want jij krijgt gewoon een apparaat. En dan hoor je mij, de koningmaker. En ik vertel jou hoe je een machtige koning wordt. Oh, dat wil ik. Nog veel machtiger dan de Zonnekoning. En er zijn gratis ijsjes en gratis frisdrank. Oh nee, dat is niet meer? Nee? Oh, sorry, dat is er niet. Maar wel een Kids Tour. En die is gewoon leuk en je leert ervan. En nou ja, je kunt tegen mensen zeggen dat je in een museum bent geweest. De Kids Tour van Willem en de Zonnekoning. En de Zonnekoning en Willem. Slaags aan de Maas. Bla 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 bla. En geluidjes. Heel veel gekke geluidjes. Nu voor de hele familie in het Limburgs Museum in Venlo.